het instituut komen onderwijs, onderried en bedrijfsleven bij elkaar om talent op te leiden voor de wettersector. Er binnen heel tijd minder jongeren die kiezen voor een technisch beroep en dus is het dreig om aan nieuw personeel te komen. Maar deze gearworking moet dat probleem oplost worden. Dan krijgen wij talentvol jong personeel waarin het is. En die vernijing die is heel goed voor een organisatie om steeds weer jonge mensen in die organisatie te krijgen. Dat stimuleert de wat oudere garde. En zo krijg je een topfit personeelsbeleid. En daar gaan we voor. De studenten kunnen stage rennen of afstuderen bij het wetenschap. De gearworking is een win-win situatie. Wat wij eraan hebben is dat het wetenschap een bijdrage doet in ons expertisecentrum. Toch hun eigen mensen beschikbaar te stellen voor bijvoorbeeld gastcolleges. Wat ik beschikbaar stellen is deze faciliteit waar we hier nou staan, de demo-site Lauwert. En daar kunnen wij mooi bedrijfsleven en mooie studenten naar innovaties terugontwikkelen tot concrete toepassingen, producten en systemen. Voor de studenten is het van belang dat zij werken kunnen met echte situaties. Het is de bedoeling dat door de gearworking meer jongeren kiezen voor een beroep in de wettertechnologie.